Ja, we maken de kennis met het dorp van Rempetemp en met Rempetemp zelf en ook met Rempetemp het nieuwe liedje Laat me huren. Van Rempetemp gewoon weer naar het noorden van de provincie. We gaan naar IJsselstein en ze zitten er al klaar voor. De dame en heer van Prüfma, welkom. Hallo. Ik zag een paar maanden geleden, een paar weken geleden, zag ik een keer, ik weet niet wie erbij kwam, een livestream, een hele spectaculaire presentatie van de clip dat je hebt gemaakt. Ik denk, dan ga ik even kijken en dat doerde en champagne en knallers en beer. Je hebt er nogal werk van gemaakt, dame en heer. Ja, normaal gesproken organiseerden wij een releaseparty met wat mensen, een feestje. En nou dachten we maken er een kleine televisieuitzending van. Ja. Doe eens gek, hè? Ja, het zag er in ieder geval behoorlijk spectaculair uit. En dan zit zo aan dat beer te drinken, zit me enorm de ui goed te steken. Dus wil dat ze glas beer even uit beeld thuis. Ik heb namelijk van wie wordt 11e degen in die bus zo'n fles beer gekregen. En die hebben me gewoon de zondagavond lekker opgedronken. En het wordt echt wel de moeite waard, het proef maar beer. Of dat ook geldt voor het liedje, ja, dat valt nog te bezien. Want we zitten natuurlijk in de laatste voorronde van het LVK. Wie chic zou het zijn als je in de finale zit komen? Ja. Ook in dit rare jaar zul je dat heel bijzonder zien. En ja, een dikke kers op de taart natuurlijk. Ja, maar het is natuurlijk ook een jaar waarin ze niet kan optreden. Want het is gewoon niks te doen. Ja, ze hebben kleine evenementen en geen online evenementen. Maar het beet zich verder niet veel. Nee, klopt. Maar wij denken dat vastelovend dat is een gevoel. En dat kunnen we ook op andere manieren beleven of vieren. En daarom dat we gewoon een liedje hebben gemaakt. Ja, toch? precies. Ja. En even goed gewoon een knaller hebben proberen te maken. Dus ja, en toch een beetje het carnaval, het vastelovend. Dus even goed met wat muziek te vieren, ja. Nou, je gaat net zeggen, we maken een treurige coronaballad. Dat is niet bij je opgekomen. Nee, ja, is wel, hebben we aan gedacht. Maar dat is ook heel snel weer van toffer geworden. Nou, we gaan dat clipje kijken. Ik ga er nog niet te veel over verrooien. Je moet zelf er maar van genieten. Ik ga het ook niet aankondigen. Dat gaan we proef maar zelf wat te doen. Oh, Oké. nou, dames en heren, hier is Rolly. Nooit gewoon.